Hij gaat een beetje de kant op. Nou, denk ik. Ik zou gewoon weer gaan tegen. Ja? Samen vertel? Niet allemaal. Niet allemaal. Ja. Waar ging de kopje helpen? Een andere werk laten doen. Nog ineens. Vraag maar aan de moeder. Is dat een broertje van hier van Jut? Ja, van Ik heb een beetje ja, dat voelt ook te maken dat er nog maar 1946. Ja. Beste kinders en ouders en iedereen die als hier stint, welkom bij de bekendmaking van de prijzen van de luiermotten. Fijn dat als er kinders zijn die als een luiermotten maken. Maar natuurlijk ook fijn dat er ouders zijn die als meehelpen. Want ja, we kunnen niet zonder de kinders, de luiermotten, maar ook niet zonder de ouders. Maar fijn dat jullie allemaal het beste gedaan hebben om deze eeuwenoude traditie van de luiermotten in ere te houden. Laten wij met z'n allen trots zijn op zo'n mooie traditie die nergens anders in de wereld voorkomt, alleen in ons Gelremunt. De jury die heeft bepaald wie de eerste prijs heeft, wie de tweede prijs heeft. Natuurlijk moet er dat bepaald worden, maar eigenlijk ben jullie allemaal winnaar en wat hij meegedaan heeft aan de luiermotten. Vorig uur hadden we er één, dit jaar twee, dus we houden de goede kant op. De burgemeester is al zo bekend met welke luie motten de eerste prijs en de tweede prijs hebben. Op vrijdagavond 16 mei, dan worden alle kinders en de ouders en de opa's en oma's, buurt en zusjes allemaal hier weer verwacht. Komen dat ze allemaal op de bovenverdieping kanonnen en dan kregen de kinders allemaal een medaille. Een paar ouders heb ik papiertjes erover meegeven, die zullen ze uitdelen aan de kinders. We zullen het ook bijzonder fijn vinden dat jullie straks na afloop nog even naar de mien te gaan. Om de mensen die als doorwonen ook te laten zien welke mooie luiermotten jullie gemaakt hebben. En misschien woont er wel familie van jullie, misschien wel oma's en opa's die als dat vroeger zelf ook gedaan hebben. Dus dat vinden ze vast wel mooi. Ze weten ervan dat uit jullie drank komt. En dan nog even een verzoek van een van de fotografen die wil straks graag even een paar foto's maken van jullie hier tegenover. Ja, ik vind het geweldig om hier te mogen staan. De heer Van Lent heeft het al gezegd, uniek in de wereld. Dus daar ligt ook voor ons allen de taak om dat unieke te bewaren. En ik deel ook zijn optimisme dat van 1 vorig jaar naar 2 dit jaar, dat naar meer smaakt. Dubbel, hè? Ik ben volgend jaar 4. 4, want kijk, nou, dat is een opgave, dat spreken we dan met elkaar af. Maar jullie hebben hier apart geleverd. En ik ben heel blij dat ik niet in de jury zat. Want ik zou echt niet weten wie dit moest winnen. Maar jij had toch een idee, hè? Wie denk jij dat heeft gewonnen? Hè? Wij. Oh, net had je nog een ander idee. Hey, ik moet je teleurstellen.
Maar het is echt heel erg moeilijk om hierbij te bepalen wie de beste is, wie de mooiste heeft. Maar het is de andere groep, die hebben de eerste prijs. Maar ik vind het bij jullie ook prachtig, dus ik ben ervan overtuigd. Als je goed je best doet, dan hebben jullie ongetwijfeld volgend jaar die eerste prijs. Ik ben heel blij dat jullie al dit werk gedaan hebben en ik ga de prijzen dan ook uitreiken. Een beetje meer karakter. Maar misschien, want we moeten toch even wachten op de prijzen. Nog even zingen, ja. Precies. We willen nog even horen wat hier voor geluid bij hoort. Zet hem op. Thank you.